je even kennis maken, Golda? Even zijn ogen laten zien. Je moet makkelijk verstellen als je erop zit, dan een beetje meer. Nee, ik kan ook wel erop. Hij is heel diep. Hij heeft wel oog voor de camera, dat wel. Het mooiste is wel dat je hem nu op zijn ongunstig ziet. Het is van een Amerikaan op zijn ontzettend hard. Ja, dat zie je dus volgens mij wel. En op hem kan je geen foto's maken hoor. Dus je kan heel lekker. Hij is ook heel fijn op de race hoor. Nee, is prima. Zijn je beugels goed, Gol? Ja hoor. Als je straks wel op trends wilt op hier en als je bijna nog 5 wordt, dan die wat ook over die kleine slangen gaat, gaat hij echt wel stug. Ja, en op trendje, en iedereen vond eigenlijk wel heel gaaf. En ik dan op trends, maar ik krijg altijd op mijn kop van waarom stel je een paard voor op trends. Dus daar wordt een paar stukken trends in. Koude handen. Sorry? De koude handen. Eens even uitproberen.